Ja, vanochtend werd ik wakker van een gepiep van de vaatwasser. 3 piepjes pauze, 3 piepjes pauze. En op de display stond I30. En zo nu en dan hoorde je de pomp aanslaan. I30 is een vochtbeschermingsprobleem. Hij constateert ergens een lekkage. De vlotter op de bodem komt omhoog en dan gaat hij in de noodstand. Je kunt hem op dat moment ook niet uitzetten met die knop. Je moet echt de stekker eruit halen, heb ik nu ook gedaan. Ik stop hem er even in. Dan kunnen jullie even meeluisteren. Nou, dit is het dus. De pomp die hoor je nu. En over een tijdje stopt die pomp weer en dan begint hij weer. Nou, fijn. Je snapt wat ik bedoel. Dit is het probleem. Meestal is de oorzaak vervuiling. Ik zet hem even stop hoor. Deze die heb ik inmiddels al schoongemaakt. Nou, die zat echt helemaal vol met vet. Ik zal hem even uit elkaar halen. Even zien, hoe ging dat ook alweer? Oh ja, deze kant. Zo. Zie. Heb je 3 delen. En die klik je zo weer in elkaar. Goed, die heb ik schoongemaakt. Wat, als je het echt te lang wacht met schoonmaken, wat wij dus hebben gedaan. Hier aan de kant. Dan heb je een ander probleem. Ja, kijk. Die moet ook nog schoongemaakt. Lekker. Wat voor probleem je dan gaat krijgen is dat hierachter zit een druksensor. Achter dit gat. En als dit verstopt zit en als ik zo voel, dan zit daar ook allemaal viezigheid in. Als die verstopt raakt, ja, dan gaat hij het echt niet zomaar mee doen. En ook hier, daar in dit hoekje, hier zo, als daar ook allemaal vet in zit, ja, wordt het echt lastig voor de vaatwasser om zijn werk te doen. Nou, deze hoek natuurlijk ook. Ja, het is allemaal nog vies. Je kunt op internet filmpjes vinden waarbij je dus meteen naar die druksensor gaat en dan vanaf die kant dit schoonmaakt. Ik heb ook een filmpje gezien waarmee je met zo'n monddouche en warm water en een beetje zeep gewoon hem richt op zo'n opening. En dan toch vanaf deze kant de boel schoonmaken. Daar ben ik eigenlijk wel benieuwd naar. Feit blijft natuurlijk dat er nu water hieronder staat op de bodem, waardoor de vlotter omhoog is. Dus dat piepen zal niet ophouden tot of dat water verdampt is of dat ik het heb weggehaald. En het lijkt me verstandig om het gewoon weg te halen. Dus ik ga nu de vaatwasser naar voren halen, de boel droog maken en dan gaan we ons richten op dit gedeelte. Zo ziet de zijkant van onze vaatwasser eruit. Hierachter zit de vlotter volgens mij. En ik kon er niet bij komen. Tenminste, ja, ik weet gewoon niet hoe dit eruit moet zonder te breken. En dan zijn we verder van huis. Wat ik heb gedaan, ik heb hem gewoon zo helemaal achterover tot 45 graden. Vervolgens liep al het water, ik denk wat in dit deel, in dit bakje zat. Dat liep er allemaal uit. Handdoekje erbij, opgedroogd. Dus ik ben benieuwd of hij nu nog die I30 geeft.
ga de stekker er weer eens even in doen. Hij gaat niet piepen, dus hij heeft inmiddels door dat hij droog is. Ik zal even kijken of er nog meer water uit te krijgen is. Nee. Mooi. Oké, ik heb hier een apparaat waarmee je je tanden schoon kan maken. Die gaan we nu even gebruiken om de viezigheid daar en daar en daar weg te poetsen. We gaan het proberen. Zo, nou daar kwam echt heel veel zooi uit zeg. Het lijkt goed te werken. Ik zal eens even kijken of we hem kunnen afpompen zo. Ja, hij is leeg. Zo. Nou, dat wordt een lekker smaakje vanavond. Het is allemaal afgepompt. Ik laat jullie even zien hoe het eruit ziet. Nou, dit was eerst echt een hele vieze bende. En nu wel mooi schoon eigenlijk. Zo. Goed. Hij geeft ook aan dat hij reinigingszout nodig heeft en spoelmiddel. Ook al gewoon geen jaar meer bijgevuld.
sorry hoor. Helemaal genegeerd. Gaan we nu even fixen. En dan kan hij weer een paar jaar mee, hoop ik.